En je ziet dan in gans Europa, dat dat nu in Frankrijk is, dat dat nu in Nederland is, dat dat nu in België is, met allemaal verschillende politieke systemen. Het is overal politieke crisis. Waarom is het crisis volgens mij? Omdat de traditionele partijen niet meer de sociale en de klimaatproblematiek kunnen oplossen. Ze zijn gewoon machteloos ervoor. En waarom zijn ze machteloos? Dat is volgens mij een belangrijk vraagstuk. Voor mij is het een belangrijk vraagstuk dat... Ik maak nu al 8 jaar de debatten mee in het parlement. De eensgezindheid van zoveel verschillende politieke partijen is een democratisch probleem. Langer werken bijvoorbeeld. Hè? Dus gevoeld dat de mensen moe gewerkt zijn. 500.000 langdurige zieken in België. Mensen zijn moe gewerkt en alle partijen zijn vandaag pestmaatregelen aan het stemmen, dat dat nu links of rechts is, hè, de traditionele partij, om verder de mensen te doen werken. Brugpensioen afschaffen, tot 67 jaar werken enzovoort. Langdurige zieken opjagen. Wie doet dat? De Vooruit vandaag, maar N-VA en vorige regering. Dus ik denk dat de eensgezindheid... Volgens mij echt... Ja, het is niet Frank van den Broeke die vandaag naar de relieken opjagen is. Allee, komaan. Dus dat is gewoon de politiek. En dus ik kan verstaan dat er meer en meer burgers zijn die naar tv aan het kijken zijn, die debatten meevallen en zeggen, wat is nu nog het verschil tussen de verschillende partijen? Ik denk dat dat belangrijk is. En dat is volgens mij van de reden ook waarom dat de PvdA stijgt vandaag in de peilingen, is omdat er een nood is aan een aanbod van partijen die buiten de lijntjes beginnen te kleuren. Dat er een nood is om te durven breuk doen met dat neoliberaal denken. Ik geloof niet dat het nadenken alleen maar in functie van geld, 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 winst, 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 dat dat nog oplossingen kan brengen. En er straks heb ik getikt op het extreem. Ik ben niet extreem links. Ik ben gewoon links. Het is niet mijn schuld dat alle... Tuurlijk dat. Dat is niet mijn schuld dat alle traditionele partijen naar rechts opgeschoven zijn. Ik heb daar niks aan te maken daarmee. Wij komen duidelijk met ons linkse principe naar voren. En daarom zijn we fier. Dat wil ik zeggen. We gaan even naar meneer Van Grieken. Is dat een...